In Drachten liggen 4 mooie parken. Het Talenpark, het Rijdingpark, het Slingerpark en het Van Haarsmapark. En daar komt nu een 5e park bij, het Vrijheidspark. Natuurlijk, we weten dat we op 5 mei vieren we dat we een vrij land zijn. Dat doen we elk jaar en dat is goed dat we dat doen. Maar 1 dag in het jaar is in feite natuurlijk niet genoeg. We moeten elke dag koesteren dat wij vrij zijn, dat we in een vrijheid leven en dat we mogen denken en zeggen wat wij willen. En dat is ongelooflijk belangrijk. Vandaar dat de gemeente Smallingenland heeft besloten om een 5e park aan te leggen. En dat is nu klaar. En dat noemen wij het Vrijheidspark. En dat Vrijheidspark symboliseert een heleboel, wat ik net heb gezegd. Vergelijk het maar met het grote beeld in New York, het vrijheidsbeeld. Als je daar binnenkomt, dan weet je ook, het is een vrij land. Dat willen wij zijn. Ik hoop dat er heel veel jongeren en ouderen wandelend door dat park gaan, pratend met elkaar en vooral bouwen aan ons land. Waar je woont, waar je werkt, waar je leeft. Want we moeten het samen doen. En daar is dit park voor bedoeld, waardoor we dus die vrijheid kunnen koesteren. En je binnen altijd welkom in Drachten. Ladies and gentlemen, welcome here in the historic center of this town, Smallingenland. This historic center is a cooperation between the Historic Association and the museum. We're very pleased you're here. It is, let's say, early hour. A special welcome to our major, Mr. Rijpstra. And of course, a special welcome to our Canadian friends. Het programma is globaal als volgt. Zometeen worden vlaggen gehesen door de kinderen van de Dolder onder muzikale begeleiding van de Graham Lowland. Dames en heren, ladies and gentlemen, first of all I would like to say a few words in English to our distinguished guests from Canada. It is with deep respect that the delegation is here on this very special moment. It has been 78 years ago that the Dragons liberated Drachten, and today it's a moment to say again, thank you so much. Het park is een eerbetoon en een blijvende herinnering aan de periode 40-45. Niet alleen aan hen die fysiek verzet hebben gepleegd, zoals de knokploegen, maar ook de drukkers en de verspreiders van krantjes, de koeriersters, de pilotenhulp. Want Drachten was in die Tweede Wereldoorlog een belangrijk centrum voor het laten onderduiken en helpen ontsnappen naar een bevrijd gebied. Maar ook de hulp aan de onderduikers en degenen die hun een plek boden. Medewerkers van de gemeente, het belasting- en distributiekantoor, de spoorwegstakers. Dan